Vandaag in een nieuwe aflevering gaan we een bijzonder Emes in het zonnetje zetten. Ze is op de hoogte dat voorkomen en ze woont hier binnen. Mieke, de was in het zonnetje gezet, eigenlijk samen met die man Huub. Wat vond ze ervan toen ze hoorde dat Veer naar dich toe kwamen? Oh, dat vond ik toch een heel fijn gevoel. Ja? Ja, dat er toch lui zijn die dat waarderen wat ik allemaal van mijn man Huub doe. Ja, dat is opgegeven door Roos Wouters, dat weet ze. Ja. En even aan jullie uit te leggen, dat bist dus zelf blind. Ja. Bist je dat zijn ganse leven al? Nee, ik ben eigenlijk van geboorte af zeer slechtziend. En in 2008 ben ik volledig blind geworden. Oké. Ja, dat is natuurlijk heel heftig, maar wist het van geboorte af aan dat dat koest gewoon gebeuren? Nee. Het is dus allemaal gekomen door heel veel operaties, wat eigenlijk allemaal eigenlijk niet goed af is gelopen. En, daardoor is het slechter en helemaal blind geworden. Ja. En die man is halfzijdig verlamd, Huub? Huub, ja. Huub is zich ten ganse leven al halfzijdig verlamd? Nee. Ik heb dat nu heb ik me gesport, wielrennen. Ik ben maar een sporter geweest. Ja. En met 19 jaar begon ze mij te veel te tintelen. Dat was een raar gevoel. En dat is nog waar gekomen, want op de tijd van die jaar van de vreugde tot nu, 19 tot nu, is het nog slechter geworden, zeg maar. In het begin kon ze nog heel veel lopen, een beetje fietsen, een beetje wandelen samen. Maar het is nog slechter geworden, dan kan ik, in principe niet meer veel. Nee, ik heb me niet zelf meer behelpen met alles. Nee, die vrouw Mieke hulpt dich. Ja. Waar heb je elkaar getroffen? Wie lang zit je al bij? We zijn dit jaar weer 30 jaar dat we samen zijn. We hebben ons leren kennen op de sociale werkvoorziening. Vroeger in Houten, in Valkenberg is dat. Ja, in de Franciscushoort dan. Ja. En Mieke, lijkt het aan jullie uit wat zich precies deed? Ik heb begrepen dat zich Huub eigenlijk altijd met alles helpt. Dat je zelf geen hulp hebt. Nee, ik doe 24 uur per dag de ADL-verzorging van Huub, helemaal. En daarbij ook het huishouden helemaal, zelfstandig. Ja. En dan moest per nacht ze op om Huub om te draaien? Ja, 1 keer per nacht. Huub gaat dus zijwaarts slapen. En om de paar uur gaat Huub naar rugwaarts slapen. Ja. En dan 's morgens dan hol ik mij weer uit zijn bed. Ja. En Huub, dat is door aanwijzingen te geven wat Mieke precies moet doen, zeg maar. Mieke werd, zelf geworden. Ik hoef niks te zeggen, met jij wordt zelf. Wie wat te doen. Als ik tegen hem zeg, dochter vertellen, hij heeft zelfs zijn eigen manier, wie het alles zei, dat lukt prima. Op zijn eigen manier. Ja, alles op de eigen manier, Mieke. Ja. En als er bijvoorbeeld het kapot is, wie deed ze dat dan oplossen, Mieke? Ja, we proberen dat dus samen, alles samen weer een beetje te maken, wat te maken. En anders, dan moeten we iemand vragen wat ons daarbij helpt. Ja. We doen het in principe heel veel dingen zelf. Ja. We doen gaatjes boren, we doen dingen vastschroeven, we zetten dingen ineen. En het gaat goed. Als we maar met ons twee doen, dan moet dus geen derde bij, want dan is de communicatie tussen ons twee weg. Ja. Maar dus is gaatjes boren, dus dat is alles op aanwijzingen van Huub dan? Ja. Ja, en dat gaat altijd goed? Ja? Ja. En negeltjes in een kastje of zo, dan houdt hij het negeltje vast en ik moet dan maar met de hamer. En, voor de teken achter op de vinger, maar goed. Ja, fijn dat het goed gaat. Ik denk dat menig koppel waarvan de vrouw wel koest zijn, dat jij het klussen nog niet eens goed samen. En hier doet dat even gewoon met de 2 jaar. Ja, dat is wel heel knap. Ja, we doen het ook hier samen. Ja, nou, dat is heel bijzonder dat je dat samen zo doet. En aan de hand daarvan, Verig even in het zonnetje zetten. Ik geef tegen aan de rechterhand een bloemetje. Kan ik dat zo geven? Gaat dat? Wacht, ja. Ja. Het is een bloemetje, het is eigenlijk een bont wild boeket met een rode roos erin en een roze gezant. En nog allerlei soorten bloempjes met allerlei kleurtjes. Ja. En dat is voor dich. Dank je. Ik wens je heel veel geluk weer samen. Ja. Dank je wel. Dank je. En ook de danken van Rooswoud en de familie dat ze ons opgegeven hebben. Dat waarderen we toch wel. Ja. Ook jullie zijn die dat toch waarderen wat we allemaal kennen en mogen. Ja. Ja.
Dit was weer een aflevering van In het Zonneke. Kunt je ook immers dat dit verdient? Mail dan naar inhetzonneke@tvvalkenberg.tv en we weten voor de volgende keer bij degene langs.